Welkom bij Scheldemondig. Mijn naam is Jan Rubens, presentator. En wij nodigen mensen uit in de studio met passie voor iets. En vandaag passie voor lokaal onderwijs. Peter Verploeg, welkom. Ja. Peter, 15 augustus 2017 is het allemaal begonnen. Ja. In het Swin College. En RTV Scheldemond was erbij. En laten we daar eens even naar kijken. Ja, prima. Nou, welkom allemaal. Ik ben zeer verheugd met deze hoge opkomst. Dat geeft de burger moed, zou ik zeggen. Allereerst een kleine opmerking. Ik ben geen ervaren spreker. Dus het kan zijn dat je mij niet altijd verstaat. Maar hetgeen wat ik ga zeggen komt wel rechtstreeks uit mijn hart. Want ik ben 14 juli jongsleden ben ik gebeld. Of tenminste ontving ik een bericht omtrent de financiering vanuit Den Haag. Dat die niet doorgaat. En ik werd toen ontzettend boos. Peter, ik zat achter in de zaal. Ik dacht, daar staat een man met passie. Vertel, wat ging door je heen? Klopt, het is mooi om het terug te zien. Het was een memorabele avond. 15 augustus 2017. De avond die wij als ouders hebben georganiseerd voor het Swin College, voor het behoud van het Swin College. Het is allemaal begonnen zo 14 juli. Voor de vakantie belde Frank Nees, de directeur van het Swin College, mij op. Van dat ze geen geld kregen vanuit Den Haag. Ik was toen boos en bezorgd. En vervolgens heb ik een berichtje op Facebook gezet en daar mijn zorgen geuit. En ik werd direct gebeld door de PCC. Die vroeg wat is er aan de hand. Dan heb ik een uitleg gegeven over het verhaal van het Swin College. En vervolgens is het allemaal gaan rollen eigenlijk. Ja. Ja. We komen er straks even op terug, maar de MR, wat is dat precies? De MR is de medezeggenschapsraad. En daar zit een vertegenwoordiging van de ouders, een vertegenwoordiging van leerlingen en van docenten. En wij houden ons bezig met beleidsvraagstukken van het Swin College in dit geval. Ja, en het onderwijs ondersteunt personeel ook. Ja, die zit er ook bij, klopt. Ja. Ja. En hoeveel leden bestaat er? 12. 12. 12 leden, ja. En hoe lang zit je er al in? 2 jaar. Ja. 2 jaar? 2 jaar alweer. Oké. Ja. Nou, geweldig. De MR, waar dient die voor eigenlijk? Ja, we houden ons dus bezig met de beleidsvraagstukken van het Swin College in dit geval. De toekomstvisie van het Swin. De stukken krijgen we te zien en daar moeten wij ons oordeel over geven. We hebben ook instemmingsrecht om te kijken wat wij als ouders en ook wat wij als MR vinden van het beleid van het Swin College, van de directie. Dus een wet op de medezeggenschapsraad. Ja. En ook advies geven natuurlijk? Ja, advies en instemming, ja. Ja, en als er nou een nieuw personeel benoemd moet worden, hoe staan jullie daarin? We hebben dus een adviesfunctie wat dat betreft, ja. Zo, Ja. belangrijk. Belangrijke rol, ja. Ja, Maar leuk. Ja, heel leuk. Maar wel inspannend, denk ik toch? Tot zeker met rondom de fusiebesprekingen en het behoud van het Swin College, ja, dat kost het de laatste tijd heel veel tijd en energie. Ja. Maar het is wel de moeite waard om daar met ziel en zaligheid daar gehoor aan te geven. Ja. Ja. En wat is eruit voortgekomen uit dat gebeuren? Nou, het was zo, die 15 augustus was het eerst een avond om in ieder geval te zien hoe de betrokkenheid was van de ouders en vertegenwoordigers uit het bedrijfsleven en de overheid. Nou, die opkomst was gigantisch, we hadden 300 bezoekers. Dat was echt geweldig. En het was heel erg leuk om vervolgens met de informatie die we terugkregen van de ouders en werkgevers en de overheden, om daar verder mee aan de slag te gaan. Dat we in ieder geval als MR van het Swin College, dus als ouders zijnde, toch bepaalde standpunten konden neerzetten en om vervolgens dat door te geven aan de directie en aan de taskforce. Ja, Ja. En degene die het ook gesproken heeft, was René Smit, René Smit. van Zorgzaam. Ja. En wat heeft hij gedaan? René Smit was dus de voorzitter van de taskforce en die heeft samen met een aantal collega's een heel plan van aanpak opgesteld. Wat dan 30 oktober is gepresenteerd aan de gemeenten en aan de lokale, tenminste aan de overheid. En daar staat een plan van aanpak in wat de scholen moeten uitvoeren om in ieder geval toch ervoor te zorgen dat het voortgezet onderwijs in Zeeuws-Vlaanderen behouden blijft. En wie zat nog meer in die taskforce dan? Je noemde René al, René Smit. Mevrouw Steketee en Sjoerd Slachter en Hein Schuit. En dat zijn ook vertegenwoordigers van het ministerie van Onderwijs? Ja, van het ministerie van Onderwijs. Ze hebben ook een politieke achtergrond en ook een onderwijsachtergrond. Dus ze kennen Den Haag ontzettend goed. Zo, geweldig hè? Hoe dat dan zo ontstaan is. Hè? Mm-hmm. Ja. En wat is nou het resultaat van die taskforce? Nou, de taskforce heeft dus een plan gepresenteerd en daar is een concreet actieplan op staat erin waar de besturen nu verder mee aan de slag moeten. Een onderdeel daarvan is dat er een nieuwe interimbestuurder wordt aangesteld. Die dus even wachten hoor, dus interimbestuurder van het Swin College en welke scholen nog meer? Het gaat over het Swin College, het Rijnland College, Zijlrust en de Reden. Alle vier de voortgezet onderwijs van Zeeuws-Vlaanderen. Ja. Het is zo dat het advies was ook dat het Zijlrust College en de Reden moeten fuseren.
En vervolgens moet die ene school, in samenspraak met het Zwendecollege en het Rijnlandcollege, bestuurlijk gaan fuseren. Okay. En voor de bestuurlijke fusie komt er dan ook een interimbestuurder die daarboven staat en die dus de zaken gaat controleren. Ja, want René Smit, sorry, die is eind oktober gestopt, dacht ik, hè? Ja, die is nog wel tot met december, tot alle handtekeningen er stonden, actief geweest. Maar die is nu inderdaad, heeft hij de stokje overgedragen aan de interimbestuurder. En is er al bekend wie de nieuwe interimbestuurder is? Er zijn recent gesprekken geweest en in deze dagen zal de naam bekend worden. We zijn nu de laatste formaliteiten aan het afhandelen en wordt de nieuwe interimbestuurder bekendgemaakt. Ja. En die komt dan ook weer tijdelijk? Die komt tijdelijk ja, omdat interim, ja. Voor 1,5 jaar. Ja. Voor 1,5 jaar, dus dan zitten we dan in... augustus 2019. 2019. Ja. En dat plan, wat de taskforce, tot welke tijdsperiode loopt dat? De taskforce heeft een plan neergelegd van 2018 tot en met 2022. Ja. En wat is er aan het einde van de 2020, het einde van de tunnel? Ik hoop dat er dan nog steeds een school hier in de gemeente Sluis staat, in Oostburg. Ja. En dat er ook een school staat in Terneuzen en dat er ook een school staat in Hulst. Dus de nabijheid van het onderwijs is belangrijk. Maar hoe realiseren ze nou dan de komende jaren financieel, hoe dat in zijn werk gaat? Nou, de school krijgt gewoon de financiële ondersteuning van het ministerie van Onderwijs, vanuit de provincie, vanuit de gemeenten. En met die gelden moeten ze zorgen dat het onderwijs gewaarborgd blijft. En kun je ook bedragen noemen? Ze praten over 10 miljoen. Zo. Ja. En gedeeld dan ook van het ministerie van Onderwijs? Ja. En hoe groot is dat bedrag? Dat weet ik niet precies. Nee, oké. Dat doet er ook niet toe, ook, als je maar 10 miljoen hebt, daarom. kun je aan de slag. Ja. Zeg, en de kinderen? Er zijn heel veel kinderen die gaan vanuit Zuid-Vlaanderen naar België. Ja. Dat zijn er ongeveer? Er zijn er in het primair onderwijs 600 en ook het voortgezet onderwijs ook 600. Zeeuws-Vlaams breed. Ja, dus die missen we eigenlijk in Zuid-Vlaanderen. Ja. En wat gaat daar aan gebeuren? Nou, het is heel erg belangrijk dat er natuurlijk de uitleg van onderaf, dat er ook aandacht aan wordt besteed. Maar je kan natuurlijk zorgen dat er geld is voor het voortgezet onderwijs. Maar als dat langs de onderkant toch... de basisscholen? Ja, daarvoor al. Of begint al bij de peuterzalen? Dat begint al, ja. Want je ziet in de grensstreek met name dat er heel veel jonge kinderen naar de kinderopvang in België gaan. En waarom doen ze dat? De voorzieningen zijn daar beter. Je kan je kind van 's morgens 7 uur brengen tot 's avonds 7 uur. En het is veel goedkoper dan in Nederland. Scheelt dat veel? Dat scheelt veel, ja. Ja. Dus de mensen in Aardenburg, noem maar op, van heel de grensstreek, die gaan dat het natuurlijk goedkoper is, daar naartoe. Klopt. En zijn er al projecten waarbij aan deze kant van de grens... Ja, vertel. Er loopt een proef in Ede, Sluiskil en Klingen. Er zijn dus echt de statusgroepen van de kinderopvang die dus dezelfde voorzieningen geven als in België. En daar zie je nu dat er gewoon volle klassen weer zijn. En als die kinderen dus hier gewoon blijven, dan heb je ze ook behouden voor het primair onderwijs. Oh ja. Ja. En die kinderen die nu dus hier, hoeveel zijn er ongeveer, denk ik? Dat heb ik geen idee. Geen idee van. Maar dat is ook gestart dan? Dat is ook gestart. Ja. En die proef loopt door tot en met volgend jaar. En de taskforce heeft wel begroot dat de voorzieningen, dat kost 2 miljoen euro. En daar is nog geen potje voor gevonden om die kosten te dekken eigenlijk. Ja. Dus dat is de volgende uitdaging. Ja, dat zijn allemaal uitdagingen. Hè? Zeker. Eigenlijk zijn er geen problemen meer, maar alleen maar uitdagingen. Zo kan je het wel stellen, ja. Ja, nou tenminste zo hopen. Ja, dat hoop ik wel, ja. Zeg, en dan dat MRR-lid, ik heb hier een aantal vragen. Hoe ben je eigenlijk MR-lid geworden? Van waar die passie eigenlijk? Die passie is al begonnen voor het Zwendecollege. Ik was toen ook MR-lid van de basisschool. En welke was het? De Johan van Dalen school in de Sluis. Oh, ja, dat is een hele wijze man, hè? Dat was een hele wijze man, ja. Ja, de dikke Van Dalen noemen we hem zo, hè? Ja, klopt. Ja. En daar zat ik in eerste instantie in de ouderraad. Alleen daar ben ik heel snel uitgestapt, want de ouderraad die mag zich zorgen over futiliteiten. Ik ben meer geïnteresseerd in de beleidsmatige vraagstukken. Dus ben ik doorgeschoten naar de MR. En toen mijn kinderen zelf overgingen naar het Zwendecollege, was het automatisch dat ik daar mezelf ook kandidaat voor stelde. En hoeveel kinderen heb je? 2. En waar zitten ze, welke klas? Zwendecollege, de oudste is nu al richting Skaalda gegaan, maar de jongste die zit de 3 VWO. Ja. Oh, daar kunnen we tijd mee? Ik kan er 3 jaar mee, ja. Ja. Zeg, en even denken, nou, dus je bent 2 jaar begonnen als MR-lid en dan moet je over een jaar weer herkozen worden. Maar je gaat voor de komende 3? Tuurlijk. Ja, als je het niet doet, dan... we gaan verder, hè. Passie voor het onderwijs. Ja, zonder meer. Ja. Dan, hoe ziet het werk eruit van zo'n MR-lid? Je hebt al gezegd van, adviseren. Ja. Maar wat doe je nou eigenlijk werkelijk? Vergaderen, heel veel vergaderen. Toch zeker in deze tijden van de zorg rondom het voorbestaan van het Zwendecollege hebben we toch wel ongeveer 2 wekelijks overleg.
Ja. Enerzijds met onze eigen MR, maar we hebben ook regelmatig overleg met de oudere leerlingen van de andere scholen. Want die doen natuurlijk ook in een plan mee. Dus proberen we te kijken wat wij als ouders gezamenlijk kunnen doen richting het voortgezet onderwijs. Hoeveel uur kost je dat per week? Nou, een paar uur. Ja, dat is al een beetje. Goed, wat zou je graag willen veranderen in het lokaal onderwijs? Jouw persoonlijke mening? Kijk, er is een enquête uitgegeven onder de ouders. En de ouders vinden het belangrijk dat het voortgezet onderwijs blijft bestaan, ook in de flankregio's, de Soest en Sluis. Wat ik ook belangrijk vind is dat er ook meer aandacht wordt besteed aan de kwaliteit van het onderwijs. Want we krijgen heel veel signalen terug van ouders van het is belangrijk dat de school behouden blijft, maar kijk ook naar de kwaliteit van het onderwijs. Dus gepersonaliseerd leren, e-learning, dat soort dingen. Gepersonaliseerd leren. Oké. Ja. Dus echt op de persoon. Echt op de persoon, echt puur op de leerling afgestemd, ja. Nou ja, ik bedoel, iedere ouder is blij met jou. Dat hoop ik, ja. Jawel. Maar het draait niet alleen om mij. Hè. Nee, snap ik wel. Het is een gezamenlijk iets. Nee, kijk, dat is het gezamenlijke. En dat proef ik bij jou. Jongens, met z'n allen de schouders eronder. Ja. Goed, dan, wat zijn jouw persoonlijke ambities? Behalve de school? Mijn persoonlijke ambities met betrekking tot de school is toch dat ik meer ouders wil betrekken rondom de ontwikkelingen in het onderwijs. Ik vind het ook belangrijk om het bedrijfsleven erbij te betrekken, want je ziet ook in verschillende steden en andere plaatsen dat ook het bedrijfsleven wordt betrokken met het organiseren van het onderwijs in de regio. En persoonlijk vind ik belangrijk dat ik mezelf verder kan ontwikkelen. Ja. Het is nog steeds en blijft een uitdaging om daarin door te groeien. Ja. En buiten de school doe je dan ook nog een paar dingen? Ja, een paar jaar. Vertel. Ik ben secretaris van de voetbalvereniging Sluis. Dat doe ik al 21 jaar. En hoe heet die? SW Sluis. Oh ja. En daarnaast ben ik ook al 4 jaar kantinebeheerder van de plaatselijke voetbalvereniging. Dus een druk bezet man. Als je hulp nodig hebt, je weet me te vinden. Hè? Prima, ja. Oké. Wat is de kracht van Sluis? Van de gemeente Sluis bedoel je? De saamhorigheid en betrokkenheid. Van de burgers, van de bewoners en ook van het bedrijfsleven. Dat kon je terugzien op 15 augustus jongstleden, dat je met een volle zaal met 300 man, dat ze toch zich betrokken voelen met de ontwikkeling van het Zwincollege. Ja. Ja. Is Sluis meer op België gericht dan op Nederland? Qua onderwijs bedoel je? Ja. Ik denk beiden. We zijn natuurlijk behoorlijk tot Nederland, dus je bent natuurlijk heel veel bezig met het Nederlands onderwijs. Maar ik vind het ook belangrijk dat je de samenwerking zoekt met België. En ik begrijp dat het Zwincollege die heeft al samenwerkingsverbanden met Maldegem met name en ook met Knokke. Om toch te kijken hoe we gezamenlijk ook dingen kunnen organiseren. Want samen sta je sterker dan alleen. Zou het zo kunnen zijn dat er in de toekomst heel veel België naartoe komen? Zo zou maar kunnen. Zo zou maar kunnen. Je weet het nooit. Nee, daarom. Ja. Dan de krimp. Ja, hoe gaan we daarmee om? Ja, we moeten de krimp niet altijd zien als een excuus voor het probleem. Of als een oorzaak van het probleem. Ik denk ook belangrijk is dat je moet denken in mogelijkheden en kansen. Zelf ben ik ook betrokken vanuit de Roots. Dat is een stichting die zich bezighoudt met het behoud, om jongeren te behouden voor deze regio. Daar zit ik in de raad van advies. Roots, ik heb het pas geleden gegoogeld. R-O-O-T-Z-Z. Ja. 2 Z, ja. Ja. Ik zit in de raad van advies. En daar proberen wij om gezamenlijk met het bestuur de jongeren te behouden voor de regio. Jongeren die nu HAVO 5 zitten en de VWO 6, die mogen een keuze voor een vervolgopleiding. En heel veel jongeren kiezen dan om buiten de provincie te gaan studeren. Maar als ze dan ook weg zijn, die zie je ook niet meer terug. Die gaan bijvoorbeeld studeren in Rotterdam of Eindhoven of uit Utrecht. En die bouwen daar een heel ander sociaal leven op en die zie je dus niet meer terug. En wij proberen er te overtuigen dat de jongeren ook mogelijkheden hebben op het vinden van werk in deze regio. Ja. Er zijn 60 bedrijven aangesloten bij Roots. En er zijn 60 bedrijven die allemaal op zoek zijn naar jongeren met een HBO of universitaire achtergrond. Ik heb een idee. Dat is Ga eens een keer uitnodigen. moet zeker doen, ja. Ja, echt hoor? Ja. Want dat vind ik heel belangrijk. Ja, de toekomst van het onderwijs in uw gemeente. Ja, daar hebben we het eigenlijk al over gehad. Ja. Behoud van het Zwincollege. Ja. Niet alleen tot en met 2022, maar ook langer. Ja, en hoe zie jij die toekomst dan? Ik zie die heel rooskleurig in, Ja, zonder meer. Ja. Er zijn heel veel mensen heel actief bezig nu om het voortgezet onderwijs in Zeeuws-Vlaanderen te behouden. Er worden allerlei plannen ontwikkeld, er worden allerlei visies ontwikkeld en ook nieuwe onderwijsconcepten worden gemaakt. Dus ik zie de toekomst met vertrouwen tegemoet. Oké, en wil jij nog iets voor de kijkers zeggen? Ik denk dat ik alles heb gezegd, hè, Jan. Ja. Nou, dan gaan we er een eindje aan maken, aan breien. Nou, geweldig dat je je tijd gevonden hebt. Graag gedaan. Nog even één vraag eigenlijk zo van, wat is je leukste sport?
Voetbal. Secretaris. Secretaris. Oké, nou dan kijken we eventjes in die camera daar. En ik denk dat mensen daar ons enorm van gaan genieten. En mag ik jou hartelijk danken? Graag gedaan. Peter, hartelijk bedankt. Graag gedaan.